Ik hoorde van de week op de televisie dat om 500 meter een AED met hang. Nou, dat is in Dokkum ook net saai, hè? Op dit stuit binnen er nog net genoeg AED's beschikbaar in buurten en wijken. Een AED is een apparaat dat gebruikt wordt bij reanimaties. De oerlevingskans bij een hartstilstand is een stuk groter als binnen 6 minuten uiteenzet wordt met een reanimatie. Ook in Dokkum is verlet van extra AED's. Bij ons binnen er wel een aantal kastjes, maar in mijn eigen situatie dan moet ik vaak eerst even een stritte te bek. Steeds maar, achter ons daar hing het een AED, een orenstritten, maar ik moet altijd, als ik een reanimatie ga, is vaak toch de orenkant uit. Dus ja, in mijn situatie heb ik daar nog wel tussenin hebben. De gemeente Noord-East-Friesland wil wat waan. Er verliezen subsidies voor de apparaten. Er moet gewoon nog op een hele grote plek nog wel een AED bij komen. Dus ja, zo'n initiatief is altijd fijn.